Welkom terug en leuk dat je weer kijkt. Review 229 alweer. Vandaag iets bijzonders. Ja, het is toch altijd iets bijzonders, hoor ik je denken. Zekers, altijd speciaal bier, altijd. En nou ja, weet je, nu ook weer speciaal bier. Maar deze keer met een toevoeging. Kom ik zo op terug. Allereerst het bier. Het is, ja, het is eigenlijk een beetje vreemd om uit te spreken, maar ik ga het toch doen. Het is in ieder geval een spelttrippel, genaamd Zuiderzee, de ruige muts. Ja, ik kan er ook niks anders beters van maken, maar dit is de ruige muts, check. Ja, het zijn volgens mij mutsen. Goed. De ruige muts, Zuiderzee spelt trippel, wat ik al zei. Even kijken hoor. Bier van hoge gisting met hergisting op de fles. Staat fles met ch, beetje oud-Nederlands. Staat bij exclusief gebotteld voor VD 119 Volendam. En er staat bij vis van het schip. Dus ik denk dat dat te maken heeft met een vissersboot of zo. Weet jij het? Er staat bij Sint Servatumus. Sint Servatumus. Voor zover ik weet, en even kijken, staat het er ook op. Dit bier is gebrouwen op Terschelling. Het is bier van Terschelling dus. Hij is 8% aan alcohol, dus nou ja, prima. Eigenlijk een beetje hoe een trippel moet zijn. Glas erbij. We gaan hem openmaken. Here we go. Dus eilandbier. Bij deze. Als jij hem al een keer gehad hebt, laat het me even weten wat jij ervan vond. Ik ga het nu beleven. Here we go. Lichtzisje. Prima. Dop. Niet heel spectaculair. Er staat een of andere code op. Niet eens een datum. Oep. We gaan hem inschenken. De ruige muts. Here we go. Nou ja, en weet je, ik hoor jou misschien denken van Remy, wat is er dan anders aan dit reviewtje die je opneemt dan normaal? Hoezo? Eilandbier? Is dat misschien wat je bedoelt? Nee. Nee. Nee, let op. Ik ga het je laten zien. Hieronder wordt een filmpje afgespeeld. Hier of daar, een van de twee. Kijk even mee. Er wordt wat gesneden. Er staat ook bij, dit bier is heerlijk met een trippeltje. En dat zeg ik eigenlijk niet goed. Lekker slim. Wat ik wou zeggen, deze kaas is lekker bij een trippeltje. Juist, een soort food pairing, iets. Ja, aan de ene kant denk ik, dacht ik, zal ik dit nou wel doen? Weet je, het is, blijft en is Biergeek Holland. Maar aan de andere kant, voor de mensen die het nog niet wisten, ik ben geboren en getogen in Alkmaar. En Alkmaar is de kaasstad van Nederland. Inmiddels woon ik daar niet meer. Ik woon hier inmiddels in Maarsen. Daar woon ik al, nou, wat is het? 6, 7 jaar. Maar iets met kaas? Ik ben heel benieuwd. En ook op advies van de kaashandel die hier op zaterdag in Maarsen staat. Ik weet niet of het filmpje al afgelopen is. Dat gaan jullie nu zien. Enorm bord. Met een paar stukjes kaas. En niet zomaar kaas. Dit is, noemen ze ook wel Jersey kaas. Dat is van de Jersey koe. Dat schijnt een heel bijzonder exemplaar te zijn. Die levert bijzonder melk. Waarvan ze uiteindelijk kaas maken. Dus ik ben heel erg benieuwd naar dit stukje. Kaas met bier. Maar we gaan eerst een slokje bier nemen. Want anders weten we natuurlijk niet hoe het bier smaakt. We gaan hem snel ruiken en bekijken. Here we go. Allereerst qua kleur. Ja, echt wel een mooie trippelkleur. Hazy. Zoals je kan zien. Mooi diepdonker oranje. Mooie witte schuimkraag. Kleine belletjes. Ziet er goed uit. We gaan hem proeven. Here we go. Cheers. Heerlijk.
Licht koriander. Ook wat citrus tonen. Maar vooral inderdaad gewoon een volle triple. Zeker een smaakvolle triple. Totaal niet te vergelijken met bijvoorbeeld een triple carmeliet. Of met... Eigenlijk met triple carmeliet. Een van mijn favoriete trippels. Hier zit veel minder koriander in. Dit is gewoon een heel fris, fruitig trippeltje. Heerlijk. Maar nu, Jersey kaas. Onthouden. Ben je in de omgeving, of woon je in de omgeving Maarsen, Utrecht, Bodegraven. Daar komen ze officieel vandaan, deze kaasboeren. Die hebben dus een Jersey kaas. Onthoud het. Weet je, als je dan een keer bij die kaasboer bent en je vraagt, hey, hebben jullie toevallig Jersey kaas? Op aanraden van Beekink Holland. Lekker. Nou ja, dat weten we nog niet, hè? Onthoud, dat weten we nog niet, want ik ga hem nu proeven. De Jersey kaas. Proost, hap, ding. Here we go. Hele goede, smeuïge kaas. Inderdaad, echt een heel lekker kaasje. Volgens mij is hij extra belegen. Smaakt heel goed. Neem er gewoon nog een stukje. Weet je, maakt het uit. Gewoon nog een stukje kaas. Lekker. Hou jij van kaas? Laat het me even weten. Echte Nederlanders houden van kaas. Kan niet anders. Heerlijk. Erg fijn. Wat ik al zei. Heel romig. Proeft ook echt heel vol van smaak. Maar nu in combinatie met het bier. Ik heb nu 2 stukjes kaas op. Neem nu een slokje van het bier. Daarna nemen we gewoon nog een stukje kaas. Dan gaan we kijken wat het doet met het kaas en het bier. Here we go. Wauw. Trippel komt veel beter tot zijn recht. Eigenlijk wordt die trippel ook gewoon romiger. Hij was niet extreem romig, maar door die kaas wordt hij wel wat romiger. Blijft een heerlijk kaasje. Wauw. En een heerlijk biertje. Inderdaad, prachtig te combineren. Ik was eerst bang, vooral met het kaasje, dat ik dacht van, die biersmaak verdwijnt totaal. Of wordt compleet anders. Ik moet zeggen, hij wordt wel iets anders. Hij wordt, wat ik al zei, romiger. Maar echt, die smaak of die fruittonen komen ook veel beter tot hun recht. Wat ik al zei, romige, meer fruittonen. Erg fijn. In de categorie, waar heb ik het bier vandaan en voor hoeveel? Ik heb het bier gekregen van een familielid. Dank daarvoor, Paul. Die was op vakantie op Terschelling. Die heeft dit bier voor mij meegenomen. Die dacht, die Remy, die heeft deze nog nooit gehad. Deze moet hij proberen, deze ruige muts. Snap je? Wel, hè? Had hij gelijk in. Ik had deze nog nooit gehad. Erg smaakvol biertje. In de categorie waar heb ik het kaas vandaan? Nou, wat ik net al zei. Bij de, volgens mij, Hollandse Kaascentrum, dacht ik. Omgeving Utrecht. Bodegraven ook. Zuid-Holland dus. Jersey kaas. Onthoud het goed. Als je hem ziet, probeer hem zelf ook met een trippeltje. Ik moet zeggen dat de combinatie heerlijk is. Ik ga hem in ieder geval lekker opdrinken. Uiteraard bedankt voor het kijken en zeer zeker tot de volgende keer. En trouwens, het is niet de bedoeling dat ik dit elke week doe, hè? Met eten en dat soort. Maar nu op advies van de kaasboer toch even gedaan. Weet je, zo ben ik. Ik ga hem gewoon lekker opdrinken nu en opeten. Bedankt voor het kijken. Maar voordat ik dat doe, wait!
als je nog kijkt, ben je een trouwe kijker. Dat kan niet anders, want anders zit je maar langer weggeklikt. Cijfer voor dit bier. Ik geef hem 7,5. Erg fijn trippeltje. Heerlijk. Ik kan nog wel een keer zeggen, vol met kaas combinatie, romig, fruitig. Heerlijk trippeltje. Nu ga ik echt afsluiten. Bedankt voor het kijken. Zeer zeker tot de volgende keer. Cheers.